Welkom in het hart van Souillac in de Franse Dordogne. Vlakbij vakantiepark La Draille ligt hier de kathedraal of de abdij die in 1200 werd gebouwd. En al 27 jaar organiseren we hier diensten, sing-ins. En dat is geweldig om mee te maken. De akoestiek is geweldig en het is mooi dat het woord hier iedere week tijdens de vakantie mag klinken. Ik neem je mee op een ervaring.